Hari. Ze wie een Friesinne, maar gedroeg haar bepaald net als een bescheiden famke uit de provincie. Deze dame uit Ljouwert waard een grote ster, een vroodverneemde, geheimzinnige eerste sedoenseres die in de heegste politieke, culturele en militaire kringen verkeerde. Mijn monnig heer van Stoon deelde zij het bed. Het makken van haar een vrouw van de vrood, een vrouw mooi ongeschen. Maar het waard ik haar ondergang. In de Eerste Wereldoorlog broekte ze haar talenten om te spioneren, voor zowel de Fransen als voor de Duitsers. In jongetje Santjen waard ze in Frankrijk ontmaskeren en deesken. Zo aan het eind van een jongetje de eeuw verhoor het er een soort, ook in Friesland. De eerste fabrieken werden gebouwd. De industrialisatie die het 100 jaar eerder al in Engeland uiteenzet wie, begint ook bij u op te brekken. Er werden spoorwegen online om treinen rijden te laten. Dieken werden verhudden zodat het een stuk comfortabeler reizigen wordt. En de stoomskippen door haar intree. Ze vervangen de scootjes en orenzeilskippen. Nederland is nou een eenheidsstaat die geregeerd wordt vanuit Den Haag. Het Westen wordt heel dit meer het politieke en economische centrum van het land. Ljouwert verliest stadig zijn belangrijke positie. Het is nou net meer als een provinciestaat. De wichtige meeskenjeren gaan één voor één, nee wat zeg ik, in kloften gaan ze uit Ljouwert wij om haar te vestigen in het westen en het midden van het land. Om eens hinnen ontwikkelt Duitsland hem daar een groot en sterk land. Oostenrijk en Hongarije jaren nog bijna en vormen je de grote centrale macht in Europa. In het eerste is het Rusland dat een belangrijke positie inneemt. En in het westen is het Frankrijk, maar vooral ook Engeland is sterk. Engeland is zelfs het machtigste land op aarde. Al deze landen gaan dan nog redelijk in vrede met waarom, maar zullen in jongetje vietje Europa in de brand zetten. Want dan begint de Eerste Wereldoorlog. Onder wielers in Ljouwert had Adam Zelle een winkel in petten en woorden. Boppen dat speculeerde hij in olie. Hij dacht plotseling best een man van ongeschen te worden. Dat liet er bijgelijk zien terug in 1876 zijn dochter net naar haar beppe Grietje te nemen, maar had de naam Margaretha te gaan. Margaretha Zelle liep het op haar huid. Ze dreemt ik van ongeschen, van kastelen en rijkdom. Maar rijkdom en geluk komen er net. Haar huid gaat failliet. Later ging haar huid hem uitenwaar. En qua daarna stiet hem. Margaretha verliet het neerzige Ljouwert en verhuisde naar het westen. Daar trouwt ze met Rudolf McLeod, een militair met wat ze naar Indonesië verhuisd. Op naar het avontuur. Maar gelukkig wordt ze niet met haar man. Hij is een bruut en in 1902 verliet ze hem. Margaretha moet nou zelfs de kost verzinnen en dan gaat ze onder slag als doenseres. Ze is specialisere in geheimzinnige eerste sedoensen en ze doet het zo goed dat elke een voor haar valt. Ze treedt op in een soort Europese haardsteden. Dat docht ze onder de naam Mata Hari. Dat is Maleis en dat betekent het eer van de dag. Haar eerste sedoensen waarin ze met haar sluiers het publiek wild maakt, binnen sensationeel. En een soort hege heren willen deze spannende vrouw wat beter kennen leren. Mata Hari geniet het van de aandacht en ze bedarret ze bij een soort van deze mooie in bed. Als de Eerste Wereldoorlog uitbreekt, binnen vooral de hege officieren van het leger de man mooi ongeschen. Mata Hari bloeddroesjen, vooral in Berlijn en Parijs, de haardsteden van 12 landen die het mooie waren in oorlog binnen. In bed ontfutselt zij de militairen belangrijke staatsgeheimen en speelt die terug onder vijand. Dat docht ze voor de Duitsers lieke goed als voor de Fransen. In 1900 ontdekken de Fransen haverieën en wordt ze veroordelen tot de deerstraf. In een bos bij Parijs wordt ze executeren. Wat Margaretha Zelle nou wol en net uitspoeken had, jaren we pas in het jaar 2000. Dan gaan de archieven over Mata Hari open, maar daarin de processtukken die ta haar veroordeling laten. Maar haar leven weer wordt zo spannend dat er nou al verschillende boeken over haar schreeuwen binnen en films over haar maken.
En in Ljouwert, ja, daar ben ze nou wel wies met deze vroodverneemde Friezinnen. Ja, daar hien de Ljouwerters wat moeite met haar reputatie als mannenverslienster. Op de voorstreek staat een lietsbeeldje van haar. En pas in 2001 is er voor het eerst een Ljouwerter stritten naar haar neemt. Voor de Schouwburg, het Matahariplein. Dichter bij het podium en dichter bij het applaus dat ze saf van houdt.